wat vooraf ging in goede tijden, slechte tijden. Echte liefde vind je bij een vrouw. Je kunt het veranderen als je zelf wil. Ik heb gebeld over die tickets. Edwin heeft ze besteld en betaald. En hij heeft ook dat briefje erbij gedaan. Heeft Edwin dit geregeld? Jij moet gewoon naar het theater om die musical te zien. En dat is wat Edwin wil. Ja, ik ga. En jij gaat met me mee. Zo. Wat dacht je, wat bouwde een groene stad? Je kunt nog duizend dingen van me leren. Dus voor ons allebei wordt dit nog best een klerenklus. Wat een dag, en wat is het hier om verloofd te zijn. Ik ga geen happy end. En die Vero was ook een heel knappe prins, hè? Nou, dat is me helemaal niet opgevallen. Het is echt een mooi cadeau van Edwin. Ik vind het echt wel een momentje voor champagne, vind je niet? Dat vind ik een heel goed idee. Mm-hmm. Ik hou en jij trakteert. Huh? Dat kan weer. Hey, mag ik voor jou twee champagne? Natuurlijk. Zo, wat doe jij hier? Gewoon, personeelsuitje. Ja, dankjewel. Wat drink je liever met hem een glaasje champagne? Goede tijden, slechte tijden. Nee, het leven spaart je niet. Goede tijden, slechte tijden. Soms geluk en soms. De allergrootste ezel die ik ken. Ik word zo langzamerhand toch wel erg nieuwsgierig hoe die heet. Bilal. En nee, ik ben niet geïnteresseerd. Hij gaat samen met die Nooran. Ze gaat zelfs met die gast trouwen. Waarom, dat snap ik sowieso al niet. Had je zelf een oogje op hem? Nooit. Al was de laatste persoon op aarde. Dit had Edwins en mijn avond moeten worden en nu heeft hij gewoon mijn hele avond verziekt. Nou, schiet je nou niet een beetje Volgens door? Hem is homoseksualiteit iets dat ik mezelf heb aangepraat en wat mijn decadente omgeving heeft aangemoedigd. Echt. Ik ben in de war, maar als ik goed mijn best doe, dan kom ik wel weer op het rechte pad. Oftewel, wat ik ben en wat ik en Edwin hadden, dat is allemaal een leugen. Hij weet niet waar hij het over heeft. Hm? Maar jij komt al wel vaker van dit soort types tegen. Waarom raakt het je zo? Ken je hem goed? Ja, maakt het iets uit? Nou, als het een vriend van je was, dan was dit inderdaad kwetsend en vernederend. Maar als je hem nou eens kent, lekker laten lullen en links laten liggen. Ik ga naar bed wel trusten. Oh. Ja, kus. Hey, Edwin heeft jou een mooie en bijzondere avond willen bezorgen. Laat zo'n triest figuur dat niet van je afnemen. Oké? Okay? Oh. Doei.
Hey, jij daar. Surprise. Ja, nogal. Normaal droom ik altijd over lekkere mannen. Oh, dit is dan ook een nachtmerrie. Hé, ik weet dat dit Groen afschrikt, maar jij weet inmiddels toch wel beter. Oh, ik heb het niet over jou, hè. Ik heb het over hem. Dat vond je toch een fijne verschijning? 3 seconden, ja. Denk jij nou echt dat hij jongens zoals jij haat? Dat weet ik zeker. Iedereen denkt ook dat ik een boze heks ben. Kijk naar hem. Wat zie je? Een arrogante rotkop. En verder? Nog steeds een arrogante rotkop. Ik heb hier geen zin in. Hij kan jouw soort jongens niet haten. Hij is er zelf een. Alleen weet hij dat nog niet. Natuurlijk. En ik ben een goede fan. Je schat hem echt verkeerd in. Maar daar heb je wel vaker last van. Kom. Heb je eigenlijk invloed op je dromen? Nou, probeer het eens. Oké, dan wil ik naar een warm, subtropisch eiland met cocktails en uitzicht op warme, gebronste lijven. Neem je mij wel mee? Mm-hmm. Oh. Wat zijn dat? Foto's. Ja. Van wie? Van mijn zusje en haar man. Oh. Wat zie je? Nou, gewoon in een oud. Ja, wat wil je nou? Dat jij eens verder kijkt dan dat charmante neusje van je. Zijn ze gelukkig? Ja. Ja. Oké, okay, Nout die wist dat je Nina niet mee naar een camping moest nemen. Er is een ander. Oké, okay, het is duidelijk dat jij ze dus niet kent. Er komt er niemand tussen die wat twee. Wat vind je van Mike? Waarom begin je nou weer over hem? Nou, het is een leuke gast. Vlotte babbel. Komt qua looks in de buurt van Fierro. Maar het gaat om die babbel. Hij zegt het één, maar hij wil het ander. Hij houdt van appeltjes voor de dorst. En Nina is zo'n appeltje. Hij heeft haar gered en is een held. Ja, het kwam heel goed uit. Nu zijn we een fase verder en hij heeft het hart van je zusje geraakt. Oké, jij bent echt gek. Dit was van de week. En kijk even hoe blij ze is. Beter kijken, Jochie. Het wordt een lange nacht. Zo, eindelijk thuis. Wil jij een cocktailtje of mag jij dat helemaal niet hebben? Waarom mag ik dat niet hebben? Omdat jij niet echt bent. Dit alles is niet echt. Maar goed, dat maakt me ook helemaal niet uit. Ik begin een lol aan te krijgen. Joh, het is wel de bedoeling dat jij oppikt wat ik je probeer duidelijk te maken. Nou kijk, dat is dus wel een lekker hapje. Noem jij jongens altijd zo? Je moet ze gebruiken waar ze voor dienen. Gewoon 1 nacht gebruiken en daarna geen telefoonnummers uitwisselen. Ja. Maar goed, nu dat jij toch bijna alles weet, is hij toevallig gay? Nee. En gelukkig maar voor hem. Het is niet leuk om gebruikt te worden. Jij begint echt verdacht veel op mijn moeder te lijken. Nou, dat is een wijze vrouw. Doe er eens een keer je voordeel mee. Hallo? Kan je niet een beetje abracadabra voor me, zodat hij me hoort? Nee, daar begin ik niet aan. Dus je vindt Tim leuk? Doet hij aan iemand denken? Nee. Kijk. Niks bekend. Ik heb hem 1 keer gezien. Ja, dan nog zou je iets op kunnen vallen. Wat dan? Geef me een hint. Nee, sorry. Ik moet echt uit jezelf komen. Oké, 1 tip. Kijk anders naar hem. Is dat het? Nou, het is al heel veel. Maar niets is wat het lijkt. Weet je, behalve Groen ben je ook ontiegelijk vermoeiend. Ah, weet je, het is jammer dat ik jou geen draai in je oren kan geven. Kom. Oh. Waar zijn we? We moeten bij iemand langs. Iemand die jou kent. Iemand die jou kent als geen ander. En vind ik dat leuk? Smaragdstad.
ik ziek voel, ik weet dat ik hier hoor. En iedereen weet, dit is de plek. De plek waar alles samenkomt. En waar de herrie nooit gestopt. Ik adem en ik leef, het is te gek. Wat een dag, in de nooit maar afstralen. Deze dag is een schot in de grond. Alles mag. In die magere prachtstad, nou gaat het beginnen. De muiden zijn binnen, en nou gaat het los. Hey, nou, ik vond het net zo leuk. Het wordt nog veel leuker. Oh, dan gaan we nu zeker naar de grote tovenaar, toch? Dat is echt een prutser. Dat is een zielig mannetje die denkt dat hij heel wat is. Heb je het nou over jezelf? Het heeft zeker geen zin om te zeggen dat ik niet naar de grote tovenaar wil. Nee. En dan maak je weer een inschattingsfout. Tovenaar is anders dan jij denkt. Heel schattig. Zo, Lucas Sanders. Eigenwijs als altijd. Ah, goeiedag. Moet u niet achter dat ding zitten? Nee. Ja, zou moeten, maar nee. Magie. Dat is onzin. U kunt helemaal niet toveren. Ik zal eerlijk zijn. Iemand heeft gevraagd mijn plaats in te nemen. Oh, wie? Elphaba heeft haar uiterste best gedaan. Maar eigenlijk wist ik al dat je hier zou komen. Misschien praat het makkelijker als u erachter vandaan komt. En vraag maar aan een tovenaar, te verstoppen heeft helemaal geen zin. Grappig dat juist jij dat zegt. Ik heb geen idee waar u het over heeft. Over gevoelens die je systematisch wegstopt. Gaat u nou de psychiater uithangen? Heel goed. Nou, ging het hier nou allemaal om? Ja, ik heb gewoon geen zin in nachtmerries. Daar hou ik niet van. Ik wil happy feelings en niet het gezeur. Happy feelings heb je al niet meer sinds je vriendje Edwin er niet meer is. Hou je mond over hem. Je kent hem helemaal niet. Jij weet helemaal niks over hem of over ons. Helemaal niets! Wie kent jou beter dan ik? Hij is dood. Ach, lieve jongen, ga naar hem toe. Pak zijn hand. Dit is niet echt. Wat heb je te verliezen? Ik trek dit niet. Loop niet weg. We moeten praten. Ik moet helemaal niks. Jij bent hartstikke dood. Ik heb je begraven zien worden. Nou, daar was je volgens mij iets te dronken voor. Omdat jij zomaar ineens weg was. Terwijl wij twee tellen daarvoor nog toekomstplannen aan het maken waren. Kom. Oké. Maar alleen om te bewijzen dat jij niet echt bent. Lucas! Fiera, hier ben ik! Wat was je nou, koffertje? We hebben een afspraak met Madame Macabre. Jongens, wat staan jullie daar nou? Het volk wacht op de bekendmaking van jullie verloving. Ik ben Fiera niet. Niet? Lijkt er anders verdacht veel op, jongeman. Dezelfde sterke trekken. Dezelfde bal. Fiero is onvindbaar. Maar hij heeft zijn beste tijd gehad. Nu ben jij mijn Fiero. Oh, dat is een goed idee. Maar we hebben niet veel tijd, want het volk heeft een zoethoudertje nodig. Oh, dan krijg je mij, leuk. Nee, ik val op, jongens. Oh, dat is niet erg. Eén dag met mij en je vergeet alles. Hier, zing.
danst door de dag? Ja, je moet je wel eerst bewijzen natuurlijk. Ik kan dit niet. Ik ben heel aardig. Heel charmant. En dan vraag ik één klein mini dingetje. Oké. Ga je mee naar de Osdorp Disco? Er wordt al op ons gewacht. Dans een gat in de nacht. Stop! Met een lekkere meid. Dat is mijn nummer. Ach, Viejo, eindelijk. Wat moet dat? Nou, ik moest dit zingen. Maar... Hij heeft best een goede stem. Probeer je mijn meisje te pikken? Nee. Twee mannen die me willen. Oh, romantisch. Ik wil jou helemaal niet. Wacht, ik begrijp het niet verkeerd. Wat je speelt met haar? Weet je hoe gevoelig ze is? Jongens, we hebben hier allemaal geen tijd voor, het volk wacht. Duel. De winnaar krijgt haar. Er wordt hier niet gevochten. Het spijt me dat u hier getuige van moest zijn. Wat hij je probeerde uit te leggen, is dat hij geen interesse heeft in Glinda. Omdat hij al een grote liefde heeft. Mij. Ik zou graag even wat tijd met hem samen willen doorbrengen. Natuurlijk. Wij hebben ook nog genoeg te doen, hè? Kom. Wij hadden het anders best leuk kunnen hebben samen. Zo. En nu wij. Waarom ben je zo koppig? Jij bent hier niet, alles is fantasie. Maakt dat iets uit? We zijn samen. In mijn kop, ja, maar niet in het echte leven. Dood en begraven. Precies. Wat is dan het probleem? Die heb ik niet. Je bent over me heen. Ja. Je bent klaar voor een nieuwe liefde. Ja. Waarom is die er dan niet? Je bent geen type om alleen te blijven. Ik ben niet alleen. Ik weet alles. Loop je nou weer weg? Dat lost niets op. Sinds ik dood ben, schiet je alle kanten op. Je mist me, maar je wil me niet missen. Je houdt van me, maar je wil niet van me houden. Hou op. Je wilt verder, maar je kan niet verder. Omdat je niet weet hoe dat moet. Omdat je denkt dat je daarmee onze liefde verraadt. Hou op, alsjeblieft. Zonder je. Dat kan je wel. Maar wat nou als ik iemand anders tegenkom? Je mij vergeet? Ik wil jou niet vergeten. Mij vergeten kan je niet. Soms wil jij alleen zien wat je wil zien. Sorry hoor, maar jij bent dood en blijft dood. Ja, maar onze liefde is dat niet. Ik leef door. Niets is wat het lijkt. Ik ben er nog. In je hoofd, in je lijf, in je hart. Voor altijd. Ook als er een ander komt. Niemand kan aan jou tippen. Nee, dat natuurlijk niet. Maar er kan er altijd eentje bij komen. Heb ik geen behoefte aan. Oké, wel behoefte. Heel goed. Dus kijk eens uit je doppen. Misschien is je nieuwe liefde er al. Alleen verzet je je ertegen. Kun je even normaal doen en zeggen over wie jij het hebt? Je weet het al. Als jij wil dat ik verder ga met leven, moet jij wel meewerken. Oké. Je haat hem op het ogenblik. Je had hem eerder vanavond het liefst op zijn bek willen slaan. Bilal? Bilal de Mier. Mooie naam. Ja, maar een rotzak.
Hij haat homo's. Hij zegt dat ze niet bestaan. Elphaba heeft je duidelijk gemaakt waar dat vandaan komt. Hij is niet gay. Hij is wel gay. Oké, stel dat jullie gelijk hebben. Dan nog val ik niet op hem. Toen je zag was het gebeurd. Liefde op het eerste gezicht. Ik haat hem. Dat denk je omdat er geen toekomst is voor jullie. Maar die kan er wel zijn. Je moet alleen geduld hebben. Niet in de zin van niets doen. Mm-hmm. Maar Bilal moet van ver komen. En jou om hem te steunen. En wat als ik daar geen zin in heb? Ik heb een Porsche al gehad met jou, weet je nog. En het was het waard. Toch? Mm-hmm. Misschien is hij het ook waard. Vecht voor hem. Geef je me nu je zegen? Als je het zo wil noemen. Ik voel dat er nu iets gaat komen wat ik niet wil. Ik moet gaan. Maar ik wil niet. Ik wil het niet. Ik weet het. Ik hou van je. Ik hou van jou. Niet serieus, hè? Geniet. Zacht, romig en verleidelijk. Precies waar we allebei van houden. Ik ben thuis. Ja, natuurlijk ben je dat. En jij bent wie jij bent, toch? Of moet ik naar jou ook anders kijken? Niets is wat het lijkt. Ja, dat klopt helemaal, want dit is namelijk een bank en geen bed. Je neemt je koffie, drink lekker op, dan kom je misschien weer een beetje op aarde. Heftige nacht gehad. Ja. Ja, dat kun je wel zeggen. Was het wel een mooie droom? Ik weet niet zo goed wat dat was. Ik heb dingen verkeerd ingeschat. Bilal is gay. Dan vraag me niet hoe ik het weet. Maar het is zo. En ik moet daar iets mee doen. Kijk eens wat vrolijker, man. Blijf eens even vertellen, ik ben niet in zo'n jubelstemming. Heb je gedoe met Lorraine? Gedoe met mijn zwager. We zijn niet weg. Niet wat jij mijn zus verteld hebt, wat voor een hufter jij bent. Jongens, wat is dit? Sorry, stoor ik? Nee. Ik wou alleen even... Maxime, mag ik je wat vragen? Wil je mijn getuige zijn op ons huwelijk? Ja.